Goedemorgen allemaal. Ja, welkom. Mijn naam is Alexander Alberts. Ik ben natuurlijk ontzettend blij dat zoveel mensen nu zijn ingelogd en mij live zien hier in het Interactive Experience Center. Vandaag gaan we het heel specifiek hebben over bestelzuilen. Nogmaals, mijn naam is Alexander Alberts. Ik heb mijn bedrijf 26 jaar geleden opgericht. We zitten hier nu met 26 mensen. Wat ik al aangaf, live vanuit het Experience Center. Ik ben eigenlijk niet zo gewend om vanuit een scriptje eigenlijk te vertellen, vandaar dat ik maar toch wel mijn telefoontje in mijn hand heb. Achter de knoppen zit Bas Emmen. Die werkt al 21 jaar bij mij als Innovation Manager. Die heeft ook deze hele setup een tijd geleden gemaakt. En wat we hier hebben in ons Experience Center is dat we een 12-tal camera's hebben geïnstalleerd. Wat Bas nu even laat zien. Waar we eigenlijk live beelden kunnen tonen op het moment dat wij hier door het Experience Center lopen. Dat doen we vandaag niet. Aangezien we dit webinar organiseren een beetje lastig is om met camera's allemaal rond te lopen. Dus we hebben eigenlijk een groot gedeelte hebben wij gisteren opgenomen. En dat kunt u dus later eventjes terug zien. Op het moment dat het woordje live en niet meer in beeld is, dan betekent dat het een video is. Ik wil niet zeggen dat u dan geen vragen kunt stellen aan ons. Zoals u bij de intro zag, hebben we een chatfunctionaliteit. Er komen momenten dat ik eventjes ga kijken naar de vragen. Ik weet dat het heel lastig is. Genoeg webinars deelgenomen. Geen enkel probleem. U kunt ons natuurlijk achteraf ook benaderen per mail, telefonisch, WhatsApp. Maakt ons eigenlijk niet zoveel uit en beantwoorden graag uw vragen. Voor de mensen die onverhoopt toch moeten afhaken vanwege omstandigheden. Dit wordt ook opgenomen en we zullen achteraf een link sturen waarop u dan deze video dan aantreft. Zodat u achteraf nog deze video kunt bekijken en dat eventueel kunt delen. Nou, een aantal hebben zich ingeschreven via onze website en met trots kunnen vertellen dat we ook een aantal hebben aangegeven, ik wil een flesje Heineken ontvangen. Heineken is een relatie van ons, via een partner hebben wij daar een hele oplossing geleverd om daar te zorgen dat met name toeristen een mooi flesje Heineken kunnen bestellen, maar daar op een bepaalde tekst. En dat hebben we aan jullie aangeboden. Dus op het moment dat we deze sessie hebben afgerond, zult u van onze mail krijgen, waarin wij vragen om eventjes wat gegevens op te geven waar het flesje naartoe kunnen sturen. In veel gevallen zal het een thuisadres zijn en de tekst die op het flesje wil. En ja, scheldwoorden, et cetera, u begrijpt, dat wil Heineken niet. Dus dit flesje komt naar u toe. Heeft u zich niet opgegeven daarvoor, stuur ons gewoon een mail. Ik heb geen enkel probleem om zo'n flesje achteraf nog een keer toe te sturen. Nou, zoals aangegeven, staan we in het Interactive Experience Center en hebben als thema bestelzuilen in ruime zin des woords. Wij zijn value added manufacturer, dat betekent dus dat wij deze producten produceren en een heel stuk kennis eraan toevoegen. Wat belangrijk is dat een bestelzuil op zich niet de oplossing is alleen. We hebben met name de laatste jaar, maar eigenlijk daarvoor zagen we al een verandering in het winkelbeeld. We zagen klanten naar ons toe komen, althans niet zagen, maar die kwamen naar ons toe van, joh Alexander, prestop. Naast bestelzuilen, het aanbieden van ons voorraad, willen wij meer beleving brengen op de winkelvloer. Want de consument is verwend. Ik zeg eigenlijk altijd, slechte winkels zijn er niet, maar wel saaie winkels. Hè? Dus op het moment dat een consument een winkel instapt of een lobby van een hotel en het heeft geen uitstraling, dan draaien ze om en stappen ze naar buiten. En een van de klanten die dat ook goed in de gaten heeft, de State of Art. Daar hebben we vrij recentelijk, nog eigenlijk voor de lockdown, op het moment dat de winkels dicht gingen, maar die gaan binnenkort toch weer open, hebben wij daar een video geïnstalleerd en op maat gemaakt touchscreen. Staat helemaal aan het begin van de winkel, in de Mall of the Netherlands, wat volgens mij vandaag of een van deze dagen officieel wordt geopend. En het doel daarvan is eigenlijk mensen naar binnen trekken. En dat is natuurlijk wat we willen. We willen mensen in de winkel. We willen mensen motiveren om te kopen. Dus we hebben daar een product ontwikkeld. Laten we daar even een videootje zien. Wat inderdaad zorgt dat mensen toch de winkel binnenstappen. Maar de bedoeling is natuurlijk dat ze uiteindelijk verder de winkel in gaan. Maar op het moment dat ze in de winkel zijn,
Dan worden ze netjes aangesproken door keurig net winkelpersoneel en gaan ze in gesprek. Nou, op het moment dat ze de producten niet in huis hebben, kleding in dit geval uiteraard, worden ze geleid naar een bestelzuil. Nou, in dit clipje wat we hebben opgenomen, zit hier ook een heel kort stukje over een op maat gemaakte bestelzuil, waar we in dit geval de Valina, dus betaalterminal van Worldline, hebben toegepast en een webshop van Stedevaart zelf. Voordat ik de video eens opstart, wat is eens het thema, zoals ik aangaf, bestelzuilen. Maar ik ga wat vertellen over betaalmogelijkheden, BSP'ers. De verscheidenheid in bestelapplicaties. Ik had het net al over State of Art met zijn webshop. Maar we hebben ook eigenlijk offline applicaties waarmee een koppeling hebben gemaakt met een API, zoals dat voor Domino's is gedaan, tot een app die ontwikkeld is door Van Haren. En zowel Domino's als Van Haren laten we daar even een clipje zien. Maar voor nu laten we eventjes zien het clipje van State of Art wat in december is opgenomen. Welkom terug. Je zag zojuist een clipje wat we dus in december opgenomen en het laatste fragment of de laatste fragmenten aan bestelzuil welke State of Art toepast in hun winkel om uiteindelijk te zorgen dat de klant eigenlijk de deur uitgaat. Misschien niet direct met een tas, maar in elk geval met een bestelling gepleegd. Aangezien op het moment dat de producten niet op voorraad zijn, kunnen ze netjes met de klant naar de bestelzuil lopen. Er zit ook een scanner in, zodat eventueel producten kunnen worden gescand. Maar daar kom ik later op terug. Wat we in de lijst van deelnemers zien, is dat er een heel diversiteit aan, of heel veel verschillende bedrijven aanwezig zijn. Van food, maar ook een vervoersbedrijf. Een bedrijf wat zich richt op catering, een museum. Kortom, een heel scala aan verschillende bedrijven. Want we hoeven niet altijd een bestelzuil toe te passen op de winkelvloer of bij een quick service restaurant, zoals we met z'n allen hebben gezien bij McDonald's. Wat ik al aangaf, wij zijn producent, maar ook wij noemen ons value added manufacturer. Dat betekent dat ik personeel in dienst heb, naast de camera, maar je zag hem misschien net eventjes met de camera wilde staat Corley van Kasteren, projectleider bij mij, maar ook al hier 10 jaar werkzaam. We hebben ontzettend veel IT-kennis opgedaan en ik heb zelfs developers hier in dienst. Waarom? Omdat het eigenlijk een stukje IT is. En wij zien dat er toch wel een verschuiving is. We hebben ook zelfs kassenleveranciers zijn erbij. Misschien ook wel even een collega. Welkom. Zij zien een verschuiving van het aantal kassapunten. Eigenlijk in die zin geen verschuiving, maar een vermindering van het aantal kassapunten. We zijn met z'n allen nu eigenlijk wel een beetje moe om online te bestellen. Het voordeel hiervan is wel dat wij weten hoe wij online moeten bestellen. En heel veel bestelsites tref je dus ook aan op bestelzuilen. En wat wij al voor de test, of zo, de test hoor mij, voor corona hebben gezien, is dat bestelzuilen, dat zijn cijfers die je ook kunt googlen en ik heb ook een document, want we hebben allerlei linkjes natuurlijk verzameld, ook van projecten, dat er bij McDonald's bijvoorbeeld voor 30% meer omzet is gegenereerd.
Nou, ik kan u vertellen dat wij ook eigenlijk dezelfde cijfers zagen en zien bij Domino's. Waarom? Omdat er een zekere zin van upsell is. En dat komt omdat eigenlijk de kiosk bestelzuil ja, onverminderd door gaat vragen. Op het moment dat we denken dat we een bestelling hebben afgerond, toch nog eens gaat vragen of wij die extra cola of knoflooksaus willen. En dat zien we natuurlijk bij personen achter de counter. Eén persoon doet het hartstikke goed en de ander heeft het wel een beetje gehad om dat gewoon 200 keer op een dag te gaan vragen. Deze kiosken blijven gewoon doorgaan. Nou, waar wij dus ook in meedenken en ook zien is, is meedenken in hoe zetten we deze applicatie dan op. Wat we eigenlijk ook naar voren brengen is wat zijn onze ervaringen. Zo zien we ook dat een kiosk eigenlijk ook voor zorgt dat wij ja, minder schaamte hebben om extra producten te bestellen. Of producten waar je normaliter misschien voor schaamt. Hè. In de opname die we gisteren hebben gemaakt komt daar een stukje van Domino's terug. En Domino's heeft nu een XXL cheese pizza. Dan zou je zeggen, nou er zit genoeg pizza, of sorry, genoeg kaas op. Maar toch heb je nog de mogelijkheid om nog een extra geitenkaas of wat dan ook erop te laten leggen door degene die in de keuken staat. En stel dat ik in de rij sta, dan zou er misschien toch een soort van schaamtegevoel zijn dat ik bovenop die extra dikke laag kaas nog een laagje kaas doe en nog een laagje kaas. Nou, die kiosk, die maakt het natuurlijk helemaal niets uit. Die geeft gewoon keurig netjes de bestelling precies door zoals jij hem wil hebben. Dus dat zien we natuurlijk ook bij de inzet van kiosken. Dus dat schaamtegevoel is er gewoon niet. Nou, wat ik al aangaf, deze cijfers die hebben wij niet zomaar bedacht. Die kun je ook live vinden. En dat is dan ook de reden dat Domino's binnenkort deze kiosken gaat uitrollen in zowel Nederland, België als Denemarken. Nou, als Value Added Manufacturer begeleiden wij Domino's en IT-partners en softwarepartner daarin van hoe kunnen we deze kiosk het beste eigenlijk plaatsen. De infrastructuur, netwerk, et cetera. Maar laten we even eerst naar een clipje kijken. Ook weer opgenomen net voor de lockdown. Zei dat Domino's eigenlijk nooit dichtgegaan is. Waarin een medewerker van Domino's even vertelt hun ervaring met de bestelzuil. Hi, I'm Elizabeth and today I'm in this beautiful Domino's store in Leiden. I'm going to tell you a lot of things about this self-order kiosk from Domino's. We got this kiosk since the beginning of September and from day we saw that it was used intensively. Immediately after the installation of this order kiosk, we saw a very nice and significant increase of our average order value. But the location of the kiosk and the staff training is also key. Our staff need to get used to the fact that they can focus on making the product and the attention shifts from the customer towards the delivery of the order. Due to the location of the order kiosk, visitors walk directly towards the order kiosk and enter their order independently. Domino's and PressUp have developed this order kiosk together. The LED lighting gives a unique and recognizable Domino's branding to it. Because the monitor is completely behind glass, it's very easy to clean. Due to the accessible design, Presto can easily replace parts and provide service where necessary. The order kiosk is not only attractive in design, it also generates significantly more turnover and it's sustainable. Nou, welkom terug. Zoals je zojuist zag, de bestelzuil voor Domino's. Een herkenbaar ontwerp, maar wij hebben hem net iets anders gemaakt. Hè. Wij produceren deze producten. En het komt daar nog wel eventjes wat meer terug, dit product. Maar heel specifiek is dat het helemaal achter glas is. We hebben een hele mooie print erachter verwerkt. En dit is niet iets wat we vrij recentelijk hebben ontwikkeld vanwege het schoonmaken van touchscreens, et cetera. En dat lelijke vieze randje wat je vaak ziet bij kiosken waar een scherm is ingebouwd. Nee, dit hebben we eigenlijk al heel lang. En de reden is ook omdat het veel duurzamer is. Hè. Er zit een monitor nu achter. Als deze defect is, kunnen we die repareren. En een touchscreen helemaal ingebouwd is wat lastiger te repareren. En zeker als op een gegeven moment het model niet meer leefbaar is, kan je bijna heel de kiosk weggooien. Nou, het gaat eens over die applicatie, want daar draait het eigenlijk een beetje om.
Prestop maakt geen applicaties. Prestop heeft wel kennis van deze applicaties. Prestop kan samenwerken met softwarebedrijven, vandaar dat value-added manufacturing. Want zonder een juiste applicatie, zonder een degelijk stabiele applicatie, een goede user interface, et cetera, kan onze kiosk nog zo mooi zijn zoals wij dat zelf vinden van onze producten, maar dan werkt het niet. Dus het gaat om de applicatie, het gaat om het netwerk, de stabiliteit ervan, et cetera. Nou, de applicatie die je zojuist zag van Domino's, die draait eigenlijk helemaal offline. Want wij willen namelijk dat heel snel de consument, eigenlijk door een selectie kan maken. En niet dat we moeten wachten tot een keer een plaatje binnenkomt. Hoe is dat opgezet? Nou, Domino's en eigenlijk de meest grote bedrijven hebben wel een API. Heel veel bedrijven die bestelzuilen gaan toepassen, brengen eigenlijk online naar het offline, naar de winkelvloer. En hebben eigenlijk wel een API, een Application Program Interface. Eigenlijk een stukje software om een koppeling te maken met de database, zodat eigenlijk een user interface bouwer een hele mooie interface kan bouwen die touchscreen vriendelijk is. En zo is dat eigenlijk ook bij Domino's gebeurd. Dus alle data die je ziet, die ziet hij ook live online. Echter, alle data wordt pas 's avonds eigenlijk weer geüpdate. Dus die XXL pizza kan zomaar zijn dat die volgende week niet meer op de kiosk staat. Dus alleen het updaten, dat gebeurt in de avond. Nou, ik zeg alleen. Uiteraard ook de betalingen gebeuren online. Want zolang er geen betaling goedgekeurd is, gaat de bestelling, wordt die niet doorgestuurd. Eigenlijk op dezelfde wijze als op het moment dat er online een pizza wordt besteld. In dit geval bestellen we de pizza of kip via de kiosk. Maar hij komt op dezelfde wijze op een keukenschermen binnen. Dus deze applicatie bouwen wij niet. Maar we hebben wel de kennis van hoe je het moet opbouwen. Dit is een API. Database, user interface, offline applicatie. Wij vinden dit zelf een hele mooie toepassing, omdat het heel stabiel is en omdat je ook snelheid daarbij hebt. Maar er zijn natuurlijk ook andere mogelijkheden. Van Haren schoenen, ook een relatie van ons. Van Haren valt onder de Deichmann groep en zij hebben in Duitsland hun eigen app eigenlijk ontwikkeld. Welke draait om een Chromebox, een Google Chromebox. Het voordeel van een Google Chromebox ten opzichte van Windows applicatie, ik zeg niet dat het een nadeel is, Windows, omdat zelfs Domino's gebruiken op Windows, automatische Windows updates worden tegengehouden, et cetera, maar het zijn allemaal zaken die wellicht te technisch zijn, maar wij graag in een persoonlijk meeting dat vertellen, ja, waar je moet opletten. Daarvoor heb ik de IT-specialist hier in huis. Maar zij hebben een applicatie, een app eigenlijk ontwikkeld, wat draait op deze Chromeboxen. Zij kunnen deze zelf eigenlijk een beetje pushen naar deze Chromeboxen. Chromeboxen zijn een stuk goedkoper dan Windows PC's. En zij hebben er eigenlijk in die zin voor gezorgd dat het niet alleen een bestelzuil is, maar er zit veel meer achter. En zult u ook zien dat bij Aaron Lewis gaat het een en ander vertellen. Ook in Engels. Mijn excuses was eentje vergeten te vermelden dat deze clips opgenomen zijn in het Engels met uiteraard ondertiteling eronder. Maar hij gaat daar vertellen wat het doel is. En ze hebben ook natuurlijk uitdaging gehad met deze applicatie. Maar dat is zometeen over enkele seconden eigenlijk dat we dat opstarten. Dat is de tweede mogelijkheid om een applicatie, een bestelapplicatie op te zetten. Nou, de derde is, en ik weet dat er een aantal partijen zijn die ook meekijken, die dit soort applicaties ontwikkelen. Dat juichen we natuurlijk ontzettend toe. Er zijn bedrijven zoals James, Lekker, Food Ticket, als je praat over het food gebeuren, Global Ticket, allerlei ticketbedrijven voor tickets die je kunt bestellen in een museum, theater, et cetera. Want ook daar zien we natuurlijk de toename van kiosken. Iets wat ik eigenlijk niet heb verteld, maar een beetje logisch is, door COVID, corona, zien we dat er steeds meer, minder menselijk contact eigenlijk willen hebben. We willen eigenlijk ook niet meer met de persoon praten in die zin. Zeker niet als deze man of vrouw geen masker op heeft. En tegen iemand praten die achter plexiglas zit, vinden wij ook een beetje ongemakkelijk. Dus wat je eigenlijk nu al ziet, is dat al die toepassingen waar je eigenlijk denkt van, ja, waarvoor zit die persoon ertussen? Ik kan een ticket ook gewoon bestellen. Want dat heb ik ook online gedaan met producten. Waarom zou ik niet een ticket hier bestellen in het museum? Dat zie je nu steeds meer worden toegepast op de lobbyvloer van een hotel, waar je dan ook een ticket kan bestellen om een museum te bezoeken. Maar ook in een museum en theater. Nou, dit soort bedrijven die hebben dan weer hun eigen specifieke applicaties.
En die kunnen jullie heel goed ondersteunen. En wij kennen die applicaties ook, zodat 1 plus 1 is 3, om uiteindelijk een goede oplossing te bouwen. Nou, waar ondersteunen we jullie eigenlijk nog meer bij, is eigenlijk de keuze van een betaalprovider, payment service provider. Want uiteindelijk, dat geld moet toch ergens binnenkomen. En we willen eigenlijk niet dat wij bestellen via de kiosk en alsnog naar een counter moeten lopen om daar te betalen. Want dan hebben we alsnog weer een handling. En vandaar dat je eigenlijk de meeste kioskjes ziet uitgeziet zijn met een betaalterminal. Dat kan van Worldline zijn, de Yomani of de Valina. Dat kan van CCV zijn, Agendi, de Verifonds of de Verifonds gebruiken de P400. En Genico's, dat zijn allemaal merken. Maar belangrijk is dat deze payment service providers, die bieden ook een API om een koppeling te maken met de shop. Nou, een prenatal gebruikt bijvoorbeeld haar eigen webshop. Maar de betaalpagina linkt dan niet naar een pagina waar je de keuze kan maken uit allerlei betaalmogelijkheden. En moet mijn pas pakken en QR noem op. Nee, die wordt gelinkt naar een aparte URL. En die linkt eigenlijk, heel simpel gezegd, met de betaalterminal. Nou, Bas laat nu eventjes volgens mij ergens in beeld nu de verschillende logo's zien van links of rechts van mij. Dat zie ik niet. Ik heb mijn bril ook niet op. Zijn in beeld, hè, van Adyen, van Worldline, van Pay.nl, iSpay, CCV. Maar we hebben ook Buckaroo, Tikkie en Payconiq. Nou, Tikkie en Payconiq is wel interessant, maar dat laat ik daar ook even zien. Dat is puur QR-betalingen. En we hebben eigenlijk het laatste half jaar, of zelfs langer, een test uitgevoerd bij een foodtruck van oké, wat wordt nu gebruikt? Maar dat komt daar even terug in de opname die we hebben gedaan. Echter, ik laat u eerst even een clipje van Haren zien. Hè? En daarna kom ik even terug op vragen die wellicht binnen zijn gekomen. Zijn er al vragen binnengekomen, Bas? Er zijn helaas nog geen vragen binnengekomen, dus alsjeblieft, tik gewoon in, want ik ben echt niet bang om ze te beantwoorden. Kom maar op. En nogmaals, als u ze niet heeft aan het einde van deze sessie, sluit u niet zomaar af en kunnen alsnog vragen beantwoorden. Laten we even gewoon kijken naar Aaron Lewis, die wat vertelt over de toepassing van bestelzuilen in de winkels van Haren. My name is Aaron, Omnichannel Manager at Van Haren. At Van Haren, we have developed our own Omnichannel applications and our kiosks together with Prestop. The actual goal of our omnichannel application is to prevent loss of sale due to out of stock situations. To be honest, extreme conditions, extreme circumstances post-corona have made it difficult to make a very valid analysis of the actual effect. So far, from a quantitative, purely quantitative sales standpoint, but at least the first feedback from both our customer and our employees, super positive. It's used extensively. And the good thing is that we see customers who have used it once, that they are able to check out, create an order completely by themselves the next time. So that really adds to our own self-service concept, which we have in the store. So in the end, I think it's a perfect addition of how we integrate our online channels into our physical stores. We wanted to make the application as customer friendly and as easy as possible. The 99% use case is that customers will come up with a shoe they like and want to find out whether or not their size is in stock at this particular store. Here we have a shoe, size 36, not in stock at this particular store. You see, all the others are green, which means you're in stock in this store. Orange means it's not. It is available to order. It's also available in other stores. Let's say our customer doesn't have the time or energy to go to our other store to pick the shoes up there themselves, no problem. We can also simply order the shoes and have them delivered either to the customer's address, home address, or she can have them picked up at this store whenever she wants. Simply press order, fill in the details. I'd like to have it delivered at home. Fill in who I am, the details, etc. Easy does it. Free shipping, free returns. Besides scanning shoes via the barcode scanning function, of course, customers can also easily navigate and search to find shoes they are looking for.
You either navigate via predefined categories, which are consistent to our website, and find the shoe you need, or you simply search. Also, of course, to find the exact shoe you want. Besides the search, of course, you want to know the availability of the product, but there's also more. We can tell you more here about the actual characteristics of the shoe. You can find out what's good about it and what's unique, and therefore it's a perfect extension of our shop display and offers an opportunity to tell our customers a little bit more. Almost seems perfect, right? I mean, honestly, reality is that it's never perfect so far. We really need the help and the support of our staff to make this into a success. I mean, that's for me one of the key learnings. So should you be able to want to exchange experiences, thoughts, feedback, feel happy to do so. For now, I really thank you for your attention and I hope you can take something. Nou, welkom terug. Aaron, zoals ik aangaf, is deze clip een tijdje geleden opgenomen. Maar ze zijn zo tevreden over deze oplossing dat ze nog verder gaan uitrollen richting de winkels die zij vorig jaar hebben overgenomen, de Brantano winkels. Wat u zojuist zag, is eigenlijk wat u niet zag, is dat er hier geen betaalterminal aanhing. Terwijl ik natuurlijk zojuist heb verteld over betaalterminals. En die we allemaal wel kennen als we bij de Albert Heijn of wat dan ook boodschappen gaan doen. En dat komt omdat zij hebben gekozen voor een kassakoppeling. En dat kan natuurlijk ook, hè, op het moment dat je een product bestelt, dat je alsnog gaat afrekenen via de kassa. Hè, wat ik al aangaf, het is wel weer een extra handeling. Maar soms kan het gewoon heel erg prettig zijn, omdat je weet dat de klanten toch nog vaak producten bijvoorbeeld in een winkelwagentje hebben, die ze alsnog moeten afleveren bij de kassa. En een van die voorbeelden is de onderneming Welkoop. Daar hebben wij al 2 jaar geleden kiosken uitgerold. En zij hebben eigenlijk een kassakoppeling gemaakt. Dus de consument kan daar letterlijk ook een product scannen. En zien gewoon dat er nog wel meer van de bloempotten op voorraad zijn. Maar die liggen in het magazijn. Dus zij kunnen ze niet uiteindelijk weer iemand erbij roepen. Als ze die eventueel direct mee willen nemen. Maar ze kunnen ook gewoon kiezen, nou ja, ik zet die ene pot lekker hier en die andere 3 die ik wil hebben, die laat ik gewoon lekker thuis afleveren. Dus wat ze eigenlijk op dat moment doen is, ze ronden de bestelling af en de bestelling komt bij de kassa terecht. Er zit geen bonprinter in, dus zij moeten gewoon eens netjes een naam opgeven. En deze bestelling blijft een x-periode, blijft die beschikbaar bij de kassa. Want het kan natuurlijk zijn dat vanwege een noodgeval of de consument vergeet het, dat alsnog de bestelling niet wordt afgehaald. Ja, wat je dan eigenlijk niet wil, is dat die producten geblokkeerd blijven. Dus dat is wel een beetje een nadeel, vinden wij zelf, van deze oplossing. Dat je eigenlijk producten blokkeert, terwijl als je ze direct laat afrekenen, ja, worden ze direct uit de voorraad gehaald en zijn ze niet meer beschikbaar voor de volgende consument die eventueel interesse heeft in die bloempotten. We vinden het ook een ander nadeel, is dat eigenlijk het gemis van de betaalzuil niet ervoor zorgt dat het wordt herkend als een bestelzuil. Dat herkent eigenlijk nu ook. Hè. Doordat de consument daar geen betaalterminal ziet, wordt niet direct de link gelegd van oké, hier kan ik een product bestellen. Dus wij adviseren toch eigenlijk al een beetje van joh, kijk eventjes of je alsnog een betaalterminal in kan bouwen. Natuurlijk kosten deze geld. Echter een pintransactie, de kosten blijven natuurlijk hetzelfde, hè. Daar zit het verschil niet in. Maar we denken door het integreren van deze betaalterminals en een diversiteit aan keuzes en samen met jullie, samen met jullie webshopbouwer, samen met de bestelapplicatiebouwer, samen met IT kijken we eigenlijk wat de beste oplossing is. Dus wat dat betreft, veel keuzes, maar als value-added manufacturer willen we u graag adviseren. Ook adviseren op het moment dat er bijvoorbeeld heel veel toeristen zijn, buitenlanders, ja, dan weten we toch ook wel de beste keuzes even te adviseren met wie je moet gaan werken vanwege creditkaartbetalingen en misschien wellicht zelfs ook WePay. Je ziet me al een tijdje hier in een deel van deze showroom staan. De showroom is een stuk groter.
Wat ik al aangaf, we hebben 12 camera's hier hangen. En elke dag hebben we hier wel streaming. Nee, doe even zo, maar dat is eigenlijk een handvatje waar dan weer een iPhone op staat. En ik zie je dan niet, maar ik kan gewoon, ik en mijn collega's kunnen gewoon een tour geven door deze showroom. Zonder dat hier aanwezig behoeft te zijn. En dat doen we natuurlijk graag. Hè. Beseffen dat we niet alles vandaag laten tonen. Dus mail ons of bel ons als je zegt van nou, ik wil wel meer van deze producten weten. Of ik wil meer over andere oplossingen zoals touchtafels, interactieve ruiten, spiegels, et cetera, et cetera. Op onze website treft je natuurlijk veel meer informatie aan. Nou, een gedeelte van deze showroom is ingericht met oplossingen voor wachtrijmanagement. En daar ziet u hier wat toepassingen van. Maar Prestop is Prestop niet als, ja, helaas, of helaas, ik heb een technische achtergrond. Ik vind het ook heel leuk om producten te ontwikkelen. Vaak nog zelfs producten waar niet direct vraag naar is. Maar ja, met een beetje ervaring en visie proberen wij toch ook weer producten naar voren te brengen. Waarvan we denken, nou daar is absoluut wel behoefte aan. En een van de zaken die wij natuurlijk ook al snel zagen, is dat wij moeten communiceren nu met video. In dit geval kunnen we even niet met elkaar praten. Het is gewoon een webinar, maar als we een Zoom of Teams link hebben, dan kunnen wij met elkaar praten. En zien we emoties. Want het is wel heel erg prettig om toch wel emoties te zien. Ik zie u met jou allemaal niet. Hetzelfde gaat hier, oh, wat een saai verhaal heeft die Albert. Helaas, ik kan het niet zien. Anders had ik mijn verhaal wellicht een beetje kunnen aanpassen. Daarom denken we ook dat video bellen, video chatten, ook absoluut een meerwaarde kan zijn als toevoeging op bestelzuilen of ticketzuilen of wat dan ook. Op locaties waar we na verwachting toch wat minder personeel gaan zien. Helaas, door COVID zal dat echt wel gaan gebeuren. Door de toepassing van dit soort oplossingen gaat dat ook gebeuren. Want ja, een aantal menselijke handelingen zijn niet meer nodig. Die worden overgenomen door deze kiosken. Dus personeel krijgt een andere rol, misschien meer in de keuken, meer als hostess, et cetera. Maar toch, ja, er zullen absoluut wel vragen komen die de consument die ik wil gaan stellen. Ja, dan ga ik een beetje om me heen kijken. En dan ga ik misschien toch eens naar een hotelbalie om daar een vraag te stellen. Nou, en dat willen we natuurlijk gaan voorkomen. Vandaar videochat. Ik ga er niet heel uitgebreid op in. Coley loopt nu eens met de camera wat naar verder. We hebben hier videochatzuilen die we gebruiken voor digitale receptie. Dan kan ik zelfs met mijn telefoon die QR-code scannen. En dan kan ik zelfs met een telefoon eventjes gaan van videochatten. Maar we hebben ook zuilen waar wij camera en microfoon in kunnen gaan bouwen. Nou zit aan de andere kant een developer. Ik hoop deze keer niet met een koptelefoon op. Hè? Want vorige keer miste hij die call. Maar je ziet hier gewoon de website van Prenatal. Prenatal past overigens dit nog niet toe. Nog niet. Hè? Maar je kunt je voorstellen dat ik nu Max ga bellen. En Max is helemaal gespecialiseerd in allerlei maxicosies. En die kan mij het een en ander hierover vertellen. Maar nogmaals, ik hoop dat hij het dus nu opneemt. Want de vorige keer was hij toch nog eentje een kopje koffie aan het halen. Nou, we wachten eventjes. En we wachten nog eventjes, Max. En daar is Max. Hij heeft het gehoord. Nou, ik zie Max niet in beeld. Ja, daar is Max in beeld. Max, ik heb jou net geïntroduceerd als zijnde specialist op maxicosies. Omdat we de Prenatal website hier hebben. Dus okay. Max, welke kan ik het beste toepassen? De tweede is de beste keuze. Nou, u ziet dat Max gewoon op een andere locatie eigenlijk ziet. Hè? Dus als Coley H. Verner naar achter gaat. Of ja, goed, hij kan wel inzoomen op Max. Maar we hebben gewoon heel simpel een knopje gemaakt en we gaan bellen. En uiteraard zou je zelfs kunnen... Dankjewel, Max. We gaan voor keuze nummer 2. Maar je zou bijvoorbeeld ook voor kunnen kiezen om meerdere talen te doen. Dus mag je toch... veel personen uit China over bezoek hebben, maar je hebt niet degene die Chinees spreekt. Nou, laat hem of haar gewoon video bellen. Dus wij denken dat videochat straks ook kan worden geïmplementeerd in ticketzuilen, bestelzuilen, et cetera. Nou, de tweede zuil, die misschien uw aandacht heeft, is dit rank- en slankzuiltje. Dus Coley loopt weer eens naar voren met de camera. Want ja, dit product is eigenlijk nog niet op de markt, maar dit is eigenlijk een heel specifiek touchscreen. Het is een 29-inch long stretch, dus eventjes wat technisch, wat we hebben hierin verwerkt. We hebben hier een pin terminal in verwerkt, we kunnen daar zelfs een gel dispenser onder verwerken of een touchpen dispenser. Allemaal producten die ik vandaag eventjes niet naar voren ga brengen.
Maar we hebben deze ontwikkeld omdat wij denken van ja, soms zijn ze best wel groot, de kiosken, moeten we ook herkennen. En soms hebben we best wel weinig ruimte, maar toch willen we heel graag onze producten naar voren brengen. Dus we hebben dit product ontwikkeld en wat we hier hebben gedaan, ja, ik kan allerlei informatie opvragen over dit horloge. Maar ik kan hem eigenlijk ook hier kopen. Nou, ik ga dat nu eventjes niet demonstreren, want ik kan hier misschien heel kort eventjes een QR-code scannen. En dan ga ik eens naar mijn QR-scanner. Ik tik hem aan. Hup. Nou, kom op. Nou, zie je, dat gebeurt nu altijd natuurlijk. Op het moment dat ik een demo ga geven, dat ik dan eventjes het niet voor elkaar krijg. Ja, ik zag hem net. Nou, zul je zien. Maar dit is live. Ik weet niet wat ik verkeerd doe, maar misschien kan Corley eventjes met zijn gsm, dan komt hij ook eventjes in beeld, het scannen. Ja. Ja. En hem lukt het dus wel. Want waarom gebruik ik dit? En dat laat ik even in de clip zien die wij gisteren hebben opgenomen. Want ja, dit horloge wil ik dus wel bestellen. Maar ik wil... Corley heeft nu en dat wil ik eigenlijk net vertellen. Zijn gegevens net ingevoerd. Want ja, wat je niet wil is dat we met z'n allen weten waar Corley woont. En dat heeft hij dus door het scannen van die QR-code heeft hij dat overgenomen op zijn mobieltje. Daarin heeft hij zijn gegevens ingevoerd. Nou, één geluk. Het is een testterminal van Adyen, dus het is niet een live. Ik ga nu niet het pasje van Corley gebruiken of mijn pasje om uiteindelijk dit horloge te kopen. Maar wat we hier hebben gedaan is, de gegevens zijn nu bekend waar het horloge naartoe moet. Het enige wat ik nu moet doen is, ik ga betalen en ik voer mijn pincode in. In dit geval heel eenvoudig 0000. En ik heb eigenlijk betaald. Dit zijn een van de toepassingen die wij hier wel hebben ontwikkeld. Want wij geloven er echt wel in dat bestelzuilen echt kunnen worden toegepast. Nou, in dit clipje wat we gisteren hebben opgenomen. Daar begin ik namelijk bij. Ziet u mij staan bij een raamoplossing. Een interactieve ruit. En dan kun je zeggen, ja, maar het is toch geen bestelzuil of kiosk. Nou, dat licht ik nu eventjes toe. Op dit moment start eventjes... Bas, de clip op. Deze duurt wel een beetje lang, omdat we heel veel te vertellen en te tonen hebben. Dus blijf hangen, want vergeet niet. Het flesje bier als beloning. Dankjewel, hè. We staan nu hier in onze ontvangsthal van ons Interactief Experience Center. Waar we behalve deze click-and-collect oplossing ook een interactieve etalage hebben. Nou zult u zeggen, interactieve etalage, wat heeft dat weer met bestelzuilen, met bestelunits te maken? Nou, in dit geval vinden wij dat dit een locatie is waar je product kunt bestellen en ook zelfs kunt afrekenen. Ik had het zojuist even over QR, niet alleen over QR betalen, maar ook dat we QR gebruiken om gegevens in te voeren. Nou, zoals u ziet is dit een interactieve etalage. Ik kan dan wat meer informatie opvragen, maar ik kan ook dit product eigenlijk direct bestellen. Dit product praat we eens over een horloge. In dit geval start ik hier mijn camera eventjes op, want wat ik namelijk niet wil is dat al mijn gegevens zichtbaar zijn op het scherm. In dit geval laten we het wel eventjes zien om te laten zien dat we daadwerkelijk gegevens sturen daar van mijn mobieltje naar de applicatie terug, maar in de praktijk wil je dat natuurlijk niet. Nou, in dit geval scan ik de QR-code. Ik ga eigenlijk naar een URL waar ik in dit geval allerlei gegevens moet invullen. Want ik wil uiteraard dit product op een adres ontvangen. Nou, er zijn al heel veel gegevens eigenlijk ingevuld. Inclusief eigenlijk een foutief telefoonnummer zie ik hier. Maar goed, ik save hem en dan zult u nu zien eens dat hij wel naar het scherm wordt gestuurd. Maar in de praktijk gebeurt dat natuurlijk niet. Nadat ik deze gegevens heb ingevoerd, kan ik eigenlijk kiezen uit welke betaalmethode ik wil kiezen om uiteindelijk dit product af te rekenen. Nou, ik ga deze procedure niet helemaal afronden, want dan heb ik weer een horloge gekocht. Maar dit is eigenlijk dus ook weer een bestelplek. In dit geval hebben we het verwerkt in een interactieve ruit. Nou, laten we even snel doorlopen. En Cyril heeft wel afgesproken dat hij mij heel snel laat lopen. Dat is eventjes een sprintje.
Zoals je ziet hebben we heel veel interactieve oplossingen, maar we zijn nu even in de hoek uitgekomen met de verschillende bestelzuilen, bestelkiosken, hoe je het maar eigenlijk gaat noemen. En ik begin eigenlijk bij deze opstelling. Er komt eigenlijk nog een plaatje in beeld, want we gebruiken eigenlijk deze applicatie in combinatie met een semi-outdoor kiosk. Die hebben we geplaatst bij een broodjesbus. Daar heeft deze klant niets voor betaald, omdat wij graag wilden weten van oké, wat wordt nu het meeste gebruikt? Als wij geen pinautomaat aanbieden, kiezen ze dan bij betalen tussen Payconiq, Tikkie, QR of gaan ze kiezen uiteindelijk toch nog om te betalen met pin die in dit geval Peter moet overhandigen, mobiel pinautomaat. Nou, zoals aangegeven, en ziet ze op het plaatje, staat het product bij een broodjesbus. Ik pak eens gewoon snel één product. Ik voeg het eens in de winkelwagen. Ik rond de bestelling af. Uiteraard moet Peter wel weten dat ik net een Cola Zero heb besteld. En ik betaal eigenlijk nu. En zoals je ziet, hebben we verschillende betaalmethoden. Ideal, Payconiq, Tikkie en betalen aan de balie. Nou, op het moment dat ik betaal aan de balie, komt er ook een bonnetje uit, zodat Peter weet dat ik een cola heb besteld met de naam Alex. Nou, wat zijn nu de ervaringen? Bij de laatste cijfers zetten we eventjes nog ook in de presentatie die we u zullen toesturen. Maar je ziet vooral dat er gekozen wordt toch voor betalen met pin. Ondanks dat er geen pinautomaat zit, kiezen de mensen toch, ik wil toch met pin betalen. Cash wordt eigenlijk niet meer geaccepteerd door Peter. Als tweede wordt er toch gekozen voor QR Ideal. Dan Tikkie en Payconiq wordt eigenlijk nauwelijks gebruikt. Daar moet ik wel bij zeggen dat deze broodjesbus bij een mediamarkt staat. Deze is eigenlijk dicht. Hè. Je kunt dus nu bezoeken op afspraak. Maar hij wordt niet bezocht door Belgen. En dat zagen wij in de cijfers van vorig jaar. Dat de personen die Payconiq gebruikten Belgen zijn. Nederlands gebruiken nauwelijks Payconiq. Waarom? Wij moeten namelijk eerst een app installeren. En uiteindelijk kunnen we dan betalen. Nou, Tikkie wordt veelal gebruikt door de jeugd. Nou zitten we hier in een terrein met relatief veel kantoorgebouwen. Maar helaas zijn dus ook heel veel kantoren gesloten. Maar je kan eigenlijk wel de conclusie trekken dat QR betalen, zoals bij Link, dat eigenlijk het meeste wordt gebruikt. Mocht je niet de mogelijkheid bieden om te kunnen betalen met PIN. Ik toon hier eigenlijk een aantal verschillende modellen. Ik sloeg eigenlijk al zojuist dat model over. Wat je zojuist zag is gebaseerd op een 22 inch of een 24 inch scherm. Maar we kunnen zelfs op 32 inch gaan uitkomen. En welke grootte je kiest, of nou een landscape of portrait, hangt helemaal af van de applicatie, over de zichtbaarheid en natuurlijk ook het budget. Dit is een kiosk. Heeft in principe eigenlijk ook eens niets met bestelzuilen te maken. Maar het interessante is wel dat we hier puur met Adyen werken. We kunnen hier eens een bedrag kiezen en dan kan ik als consument, ik wil gaan doneren, kiezen om te betalen met QR of ik ga betalen met contactloos. Ik demonstreer het eventjes niet verder. Maar uiteindelijk kunnen we ook hier wel concluderen dat Amerikanen gewoon direct kiezen, want er waren heel veel Amerikanen betrokken bij dit traject, ten tijde dat het museum waar dit stond, waar kon worden gedoneerd. Aan het Rode Kruis, kozen echt wel een beetje voor betalen met PIN. Terwijl veel Nederlanders toch uiteindelijk weer QR betalen gebruikten. Staanmodel, wandmodel. Wanneer kies je wand? Nou, heel erg belangrijk is locatie. Als de locatie van een wand niet goed is, hangt daar geen wandunit neer. Wij als consument lopen eraan voorbij. Wij zien die unit gewoon echt niet. Er zijn locaties waar we deze wandunits wel toepassen. Nou, Van Haren. Van Haren past deze wandunit toe. Dit is niet de Van Haren applicatie. Die hebben we in een clipje laten zien. Dit is een applicatie die wordt toegepast. In dit geval in een Shell restaurant. Waar ik kan kiezen om uiteindelijk een product te bestellen. En direct te laten afrekenen.
In dit geval is het een testopstelling. Je kunt kiezen uit verschillende betaalmogelijkheden. Maar uiteraard wordt die dan gekoppeld met in dit geval een Yomani betaalterminal van het bedrijf Worldline. Zoals aangegeven, we zijn een value-added manufacturer, maar we willen heel veel kennis hebben van betaalsystemen. Vandaar dat wij de kennis hebben van CCV, Adyen en van Worldline. Wanneer kiezen we daarvoor? Eigenlijk bepalen wij dat niet. Dat bepaalt u met welke payment service provider u eigenlijk al gebruik maakt. Of u een website of een webshop wil aanbieden. Of in dit geval een dedicated bestelapplicatie. Van een wandmodel naar een heel groot opvallend model. Dit model gebruiken we eigenlijk op plekken waar ruimte is natuurlijk. En waar we heel graag eigenlijk een boodschap willen communiceren. Maar tegelijkertijd ook toch wel te maken hebben met het invoeren van gegevens. Nou, je zag net drie kiosken waar we helemaal geen gegevens in moeten invoeren. Maar in dit geval is dit een webshop van T-Double Steel. En daar kan ik dus ook gewoon bestellen via de normale webshop van T-Double Steel. Nou, door de kijkhoek, door de hoek eigenlijk van dit scherm zorgt dat er echt een heel stuk privacy is. Dus waar kiezen we wanneer kiezen we dit product, zoals de voetbalshop dat bijvoorbeeld heeft gedaan. Nou, als we hier een stukje signage kwijt willen, signage wat eventueel zelfs interactief kan zijn. Als wij toch gegevens moeten invoeren, niet willen werken met het mobieltje, dat is niet altijd het geval, je moet specifiek ontwikkelen. En hier toch gegevens invoeren, dan kiezen we voor dit product. Dit product kan ook worden uitgebreid met een scanner en een printer, et cetera. Dus kan volledig worden ingezet als een bestelcel. Dit type bestelzuilen, die zijn jullie natuurlijk al een heel tijdje tegen. Als we praten over McDonald's, Kentucky Fried Chicken, et cetera. Al dat soort quick service restaurants. Prestop is producent en we willen het altijd net iets anders doen. En eigenlijk wat je hier ziet is best wel, vinden wij uniek. Maar we zijn er al heel wat jaren mee bezig. Dus niet alleen maar vanwege corona. Want wij bouwen eigenlijk alle schermen achter glas. Dat betekent dat wij eigenlijk geen randje hebben. Dus dit is volledig glas. En in dit geval hebben we zelfs glas aan de binnenzijde beprint. Dit is dan een 27-inch scherm met een pinunit daarin verwerkt van Adyen. Domino's in dit geval gebruikt geen printertje. Ik heb het bonnetje nog in mijn hand als we praten over de broodjesbus. Zij laten de keuze over aan de klant om eventueel betaalbewijs per mail toe te sturen. En je moet je naam invoeren en dat wordt dan op een scherm eigenlijk weer gegeven op het moment dat jouw pizza klaar is. Er zijn dus twee manieren eigenlijk, wel meerdere, maar twee belangrijkste wijzes eigenlijk om een applicatie, een bestelsite aan te bieden, is gewoon puur de shop te gebruiken. De webshop, zoals je die online ook kunt vinden, zoals we dat ook bij Printed al hebben gedaan. Waarbij eigenlijk de betaalpagina een aparte URL wordt, waardoor je uiteindelijk kunt kiezen voor betalen met PIN. Of je kiest voor een applicatie welke is opgebouwd met behulp van de API van de klant. Een partner heeft dit gebouwd. Eigenlijk alle content die je ziet tref je ook online aan. Alleen de interface is natuurlijk veel anders. Alle toeters en bellen zijn weggehaald. Deze applicatie draait eigenlijk ook offline. Dat betekent dus dat alle content wordt 's avonds geüpdate. Dus ik zie hier nu 1 kilogram op de XXL pizza. Nou, als je van kaas lust, moet je deze absoluut kiezen. En dat is dus eigenlijk weer het mooie van bestelzuilen. Er is voor mij geen barrière om te zeggen van wauw, die pak ik. En misschien kan ik zelfs nog extra kaas bij kiezen. Kan ik crusted cheese, kaassaus zit er inderdaad op. Ik kan de XXL gewoon kiezen. Kan eventueel ook nog, ik kan verdorie nog zelfs nog meer extra kaas. Ik gooi er zelfs nog wat geitenkaas bij wijze van spreken. En wat olijven erbij. En dat is dus eigenlijk ook waar bestelzuilen steeds meer worden toegepast. Want er is geen schaamtegevoel. Ik kan hier lekker die extreme cheese pizza bestellen met extra geitenkaas en olijven. Het maakt helemaal niet uit.
Niemand die dat eigenlijk weet. Uiteindelijk ga ik naar het winkelwagentje. En uiteraard, wat er dan ook weer gebeurt. Er wordt toch eventjes weer upsell aangeboden. De Coca-Cola, de knoflooksaus, die gaat overal over. Ben ik achtergekomen bij Domino's. Ik pak nog wat chicken strippers. En komt de bestelling af. Nou, ik vul hier mijn naam in. Mijn mailadres. En in dit geval is die uiteraard niet gekoppeld, deze betaalterminal. Anders zou ik weer een pizza hier besteld krijgen. En uiteindelijk kan ik dan kiezen met betalen met Adyen. Het is een dubbelzijdige zeil waar ik in principe dus eigenlijk alleen maar mijn naam moet in te geven. En dat kan een fake naam zijn. Want dat zien we dan aan deze kant eigenlijk. Hè, vandaag dat eigenlijk dit soort modellen niet direct worden toegepast op het moment dat je echt heel veel informatie moet invoeren. Ik voeg weer een aantal producten aan toe. Ik ga naar het winkelmandje. Ik heb geen coupon. En je ziet dat ik hier ontzettend veel gegevens moet invoeren. En als dan deze zeil nog ook dusdanig zo in beeld staat dat iedereen mee kan kijken, ja, dan kan je je voorstellen dat veel mensen het ongemakkelijk vinden om hier al hun gegevens in te voeren. Dus de dubbelzijdige zeil. Ik laat daar nog even een ander model zien. We hebben hier niet staan, maar die zult u dadelijk eventjes in beeld komen. En deze dubbelzijdige zeil hebben we net weer iets anders gemaakt. Hè? Dus volledig glas, perfect schoon te maken, komt geen viezigheid binnen. Glas wat beprint is. We hebben de zijkant hebben aangelicht. Hè? Dus die kunnen andere kleuren worden. In dit geval hebben we zelfs twee kleuren erin verwerkt. Nou, wij vinden het een hele mooie zeil en gelukkig. Klant Domino's vindt het ook heel mooi. En er zijn ook een aantal bedrijven die deze zeil nu ook inzetten als ticketverkoopzeil. Want we kunnen deze uiteraard ook inrichten met een printer. Dus dan kies je eigenlijk ook weer wel hoeveel tickets je wil hebben, voor welke voorstelling, et cetera. En dan komt er gewoon een printje uit. Ik had het net even al over glas. Nou, dit is eigenlijk een oud type. Ik zie nog dat veel collega's van ons het ook nog steeds toepassen. Maar hier hebben wij een aantal jaren geleden een monitor ingebouwd. Nou, lelijk randje eromheen. Daar komt juist de viezigheid in. Nou, wat we hier wel hebben gedaan bij ANWB. En hier zitten eigenlijk twee websites achter. En ANWB gebruikt deze zeil met name. Of met name, moet ik kijken, dus ook verkeerd zeggen. Om te zorgen dat er informatie direct kan worden opgeroepen over het product. We zagen met name in het begin dat heel veel winkelpersoneel de kiosk gebruiken om extra informatie over de producten op te vragen die aanwezig zijn in de winkel. We hebben namelijk een klein tooltje gemaakt dat je eigenlijk door het scannen van een barcode, maar het kan eigenlijk ook een QR-code natuurlijk zijn, en als je een NFC-reader hebt, zoals een RFID-tag, wordt er eigenlijk informatie opgezocht over dit product. En dat maakt eigenlijk niet uit in welke pagina's je bent. Dus in dit geval heb ik eens een kannetje olie gepakt, wat ik eigenlijk gewoon niet mee wil nemen. Als we straks weer lekker naar de bioscoop willen, wil ik een kannetje olie natuurlijk meenemen. Laat ik lekker thuis afleveren. Maar het kan ook zo zijn van, hey, verdorie, ik mijn portemonnee vergeten. Nou, wat we dan ook extra hebben ingebouwd, is dat je hier je e-mailadres kunt invoeren. En als consument kan ik hier ook nog aangeven van ja, ik wil wel of geen nieuwsbrief ontvangen. Want dat is eigenlijk ook heel belangrijk, het verzamelen van data. En als je dan ook gewoon toestemming vraagt om deze data te gebruiken, ja, dan bouw je een database op en dan kan je weer vervolgacties op ondernemen. In dit geval kan je gewoon een e-mailadres invoeren. Je ziet dat er automatisch een toetsenbord op popt. En wat krijg ik dan binnen? Mijn e-mailadres of het adres wat ik invoer. Eigenlijk de pagina. Hè, in dit geval van deze motorolie, de 5W30. Zodat ik uiteindelijk de bestelling thuis kan afronden. Nou, wat hebben we nog meer ingevoerd? Nou, ik kan alle gegevens direct wissen. En dat is eigenlijk ook het mooie van de applicatie zoals wij die bouwen. Op het moment dat ik eventjes niets met deze zeil doe, dan springt hij automatisch terug naar de startpagina. En op dat moment wist hij eigenlijk alle gegevens. Heb ik als consument niet het geduld om daarop te wachten,
dan zag je dat ik hier een knopje heb en dan kan ik alsnog alle gegevens wissen. Dus er blijft gewoon helemaal niets achter op deze kiosk. Nou, we hebben een tweetal webpagina's eigenlijk, of websites hierachter verwerkt. Wat we eigenlijk hebben gedaan is van, ja, als je goed kijkt naar de pagina's van ANWB en naar verzekeringen kijkt, is het gewoon veel te complex. Dus we hebben eigenlijk wat pagina's ervoor gezet. En de top 3 van verzekeringen is reis, auto en fietsverzekering. Dus wat we hier eigenlijk hebben gedaan is een rechtstreeks link gelegd naar in dit geval de reisverzekering. Hè? En om een idee te geven van, ja, hoe ziet nu die pagina eruit als ik eerst naar verzekering zou moeten gaan? Nou, eigenlijk veel te klein. Dit is nog een 22 inch. We zijn op een gegeven moment overgestapt naar 24 inch. Dus als ik het nu zou kunnen zeggen en het budget is daar, dan zou ik tegen ANWB zeggen van ga voor 27 inch of 32 inch. Dus je kan eigenlijk dus meerdere websites achterplaatsen, want dit is eigenlijk niet de webshop van ANWB. Dit is eigenlijk gewoon de ANWB.nl pagina. We hebben een koppeling gemaakt met een scanner. Dus als ik hier nogmaals gewoon, ik ga weer even scannen. Ik zit gewoon in een heel andere pagina en hij springt toch eventjes rechtstreeks naar het product. Dus dit kan echt een hele leuke tool zijn. Prenatal gebruikt het, Van Haren gebruikt het om extra informatie over producten te bieden. Dus een zuil is niet direct specifiek alleen maar nodig om te bestellen, maar kan juist ook een hele goede informatiebron zijn voor het personeel, maar natuurlijk ook voor ons als consument. Worldline terminals, in dit geval werkt ANWB samen met Buggeroo en is er een koppeling gemaakt. En zijn er een aantal startpagina's voorgezet. En in dit geval hebben we daar gebruik gemaakt van het sitekiosk. Nou, deze zagen we net al eventjes in mijn live presentatie. Hè. Zag je dat ik even wat presenteerde hoe deze kiosk dan werkt. Wat ik al aangaf, we hebben ook aan prenatal hebben zuilen geleverd. Dit is dan een 24 inch en zoals je ziet is het volledig glas gemaakt. En daar zijn we eigenlijk ook wel continu mee bezig. We willen het echt modulair, circulair en we willen het eigenlijk duurzaam maken. Vandaar dat deze monitor ook in een landscape variant past. En het is eigenlijk een monitor, het is een glasplaat waar we de monitor weer achter hebben verwerkt. Dus wij zijn heel erg bezig van hoe kunnen wij het dusdanig duurzaam maken. Ook kijken van kunnen we het zo opbouwen dat externe supportbedrijven support kunnen verlenen. Zodat wij niet naar Italië of Spanje of wat dan ook moeten vliegen. Maar gewoon simpelweg de opdracht kunnen geven aan een lokale partij. Dat scheelt heel veel CO2 om daar de producten te repareren. Nou, zij hoeven eigenlijk niet te weten of het nou Porters of Landscape is. Want eigenlijk het scherm is eigenlijk altijd hetzelfde. Nou. We proberen graag wat de innovaties te doen. Dus wat we hebben hier is een touchpen dispenser hebben ontwikkeld. Dus een mooi touchpennetje uit. We hebben dit ontwikkeld met name ook weer een beetje voor de Amerikaanse markt. Want ja, zoals we eigenlijk met z'n allen wel weten. Touchscreens worden gewoon veel beter schoongemaakt dan wat voor deurklink dan ook. Maar stel dat je toch eentje met een pennetje wil werken. Kan ik hier in dit geval het flesje Heineken bestellen. Nou, dat gaan we straks overigens niet met deze applicatie doen voor degene die het flesje bier nou, hebben besteld, hebben aangegeven dat ze heel graag een gepersonaliseerd flesje Heineken willen hebben. In dit geval met de naam die zetten. Mijn dochter erop. Dit is dan eigenlijk ook weer een bestelzuil, maar in dit geval past Heineken deze toe in hun Heineken Experience Center. De klant kan daar aangeven hoeveel flesjes, kan direct aangeven welke teksten ze erop willen. Zoals je aangaf is de applicatie opgezet in meerdere talen. Het afrekenen gebeurt met Adyen. Waarom is daar gekozen voor Adyen? Nou, ze hebben ontzettend veel toeristen. Eetjes niet, maar straks in de zomer komen ze weer. Van Japanners tot Chinezen tot Amerikanen, noem maar op allemaal. En Adyen is eigenlijk wel een partij die de meeste verschillende taalmogelijkheden kan bieden. Vandaar dat Heineken voor Adyen heeft gekozen. Nou, de bonprinter is ervoor om als bewijs. Ik ga niet heel de applicatie doorlopen. We hebben een videootje op onze website staan. Waaruit wordt gelegd door Martijn Otte. Hoe deze applicatie eigenlijk werkt. En iets over de zuil zelf. Het is een beetje op maat gemaakt. Bestelzuil. Het volledig van RVS.
Maar dat plateautje zit in de serie niet op, dat wilden ze niet. Maar ons idee was, joh, leg daar de portemonnee op, hè, haal de creditkaart of de debitkaart eruit. Hij is wat lager, waarom? Omdat allerlei schermen achter deze kiosk hangen. Waarop ja, eigenlijk wordt gezien hoe dat flesje wordt gebotteld. Nou, die flesjes staan eigenlijk al een beetje klaar. Het enige wat ze doen, is printen natuurlijk de label erop. Maar het geeft iets aan dat wij ook kiosken kunnen aanpassen aan de omgeving waar ze komen te staan. En zelfs ook andere materialen kunnen gaan toepassen. In dit geval hebben we het RVS. Nou, hoe groot kan je ze hebben, de bestaalzuilen? Nou, Kees Smit past deze toe. Waarbij ik wel moet zeggen dat Kees Smit zijn scherm in landscape heeft geplaatst. Waarom? Omdat de meeste foto's eigenlijk in landscape zijn. Nou, goed, wij waren een beetje eigenwijs, maar ook vanwege een beetje de ruimte. We hebben een portret opgezet. Zij gebruiken gewoon de normale Kees Smit website. Die is dusdanig al opgezet. En je zou met name eigenlijk al de consumenten kunnen bewegen om meubilair zo te bestellen. Maar het wordt veelal gebruikt ook voor accessoires. Nou, scanner, printer. Dus je kan eigenlijk allerlei randapparatuur inbouwen. Kees Smit heeft hem niet in blauw. Deze blauwe zeil staat bij Carrefour opgesteld. Waar ze deze overigens gebruiken. Dat is weer een extra toepassing om coupons te scannen. Nou, de laatste die hier fysiek staat. Dit is niet zo mooi zelf, wil ik direct zeggen. Want het is eigenlijk een omgebouwd laadstation voor mobiele telefoons. Dit product is denk ik een jaar of 6 oud. Echter toen hadden wij al interactieve schermen ingebouwd. Schermen zodat je daar eventueel informatie van op kon vragen. Terwijl je telefoon aan het opladen was. Of een wayfinder of wat dan ook. Maar wat we hebben hier gedaan. Is we hebben eigenlijk hier een tweetal loges in deze lockers geplaatst. En, wat ik hier kan doen is. Ik kan eigenlijk direct. Pas je lang al op. Dus hij al direct heeft hij al gescand. Of gescand. Nee. Weet dat nou? Nou, in elk geval moet ik mijn pincode invoeren. 0000. Nou, ik ga het controleren of ik genoeg geld op mijn rekening heb. En voilà. Voilà. Het horloge kan ik zo meenemen. Is dit een bestelzeil? We begonnen eigenlijk al het eerste clipje met een interactieve etalage waar wij een product gingen bestellen. Nou, wij denken dat dit deel gaat uitmaken dadelijk van onze beleving. Als wij een winkel binnenstappen of een theater instappen, moeten wij worden geëntertained. Wij hoeven niet alle producten meer in onze handen te hebben als we het maar kunnen proeven, voelen, sommige producten aanpassen. Maar als het ons niet past, dan laten we het al opsturen. Tegenwoordig zijn de DHL's et cetera zo snel dat we het zelfs op dezelfde dag nog binnen zouden kunnen krijgen. Wij denken dat dit een aanvulling is op bestelzuilen. Met name voor producten die of heel snel lopen, dat je zonder sales eigenlijk zelfs warme broodjes de deur uit krijgt. Maar dan moet je wel natuurlijk zorgen dat je ze continu aanvult. Of het zijn producten. Waar je eigenlijk geen sales meer aan wilt besteden. Gewoon, of geen sales tijd. Omdat de marge eigenlijk al minimaal is. Of misschien verkoop je al tegen kostprijs aan. Dit product kan ik namelijk direct meenemen. Want er zit helemaal geen beveiliging op. Maar het mooie is wel. De klant heeft al direct afgerekend. Nou, ik had het zojuist over een product wat ik hier niet kan laten zien. Dat wordt nu. Ergens hier een beeld gebracht. En dat is een zeil, die heeft 3 zijdes. 2 bestelzijdes en 1 digital signage scherm. Dit product zullen we binnenkort op de markt gaan brengen. En dit product denken we dat dat kan worden toegepast in theaters of bioscopen. Of waar dan ook wat tickets worden verkocht. Maar ook in wat kleinere quick service restaurants of misschien ook wel bedrijfsrestaurants. Waarom? We hebben 2 zijdes. We staan mooi in de hoek. We kunnen afstand behouden waar wij de bestelling kunnen doen. En het digital signage scherm kan eigenlijk heel goed een stukje reclame maken. Kan uitleg geven hoe het werkt. Kan misschien mensen motiveren om een bepaalde bestelling te doen. Dus dat is een nieuw type zeil wat wij binnenkort op de markt gaan brengen.
Dus wij als Prestop kiezen er ook wel een beetje voor om gewoon dingen uit te proberen. En wij geloven eigenlijk al in dit product. Nou, dit is eigenlijk een beetje de tour. Nu gaan we weer live naar Alexander. Nou, welkom terug. En ik ben ontzettend blij dat er nog zoveel mensen zijn blijven hangen, zitten, noem maar op. Hè. Maar ik wil wel even mijn excuses aanbieden. Ik heb zojuist begrepen dat de clip van Domino's en van Haren daar het geluid eventueel niet goed van was. We zullen zorgen dat in de video die we hebben opgenomen, dat we dat eventjes zullen editen, zodat het geluid wat beter naar voren komt. Dus mijn excuses. Dat hadden we even niet in de gaten, maar gelukkig deze sessie van zojuist is dan wel weer goed overgekomen, zoals ik heb begrepen. Nou, we sluiten bijna af, want een uur, maar we zijn er ruim over een uur. Mijn excuses ook weer daarvoor, maar we hebben zoveel te vertellen. En als je alles wil zien, dan zijn we wel 2-3 uur bezig. Nou, vandaar dat we het hebben gesplitst. En daarom wil ik ook even in die zin afsluiten dat ik toch even een paar dingen naar voren wil brengen. Want we zitten al heel lang in de kiosken en ik zelfs al 26 jaar. Voordat ik mijn eigen bedrijf begon, was ik met een van de eerste kiosken, de Receptomaat, et cetera, al bezig. Misschien weten sommigen dat. En in de loop der jaren hebben we toch al heel veel ervaring opgebouwd. En we kunnen de mooiste hardware bouwen, maar het zit hem toch ook al echt wel in de voorbereiding. Dus ik heb toch even een checklistje gemaakt. En dat checklistje kan we zeker delen. Dat is eigenlijk ook altijd, ik kan het uit mijn hoofd, maar toch heb ik het opgeschreven. Altijd delen met klanten, met relaties, met softwarepartners. Van joh, stel een team samen, alstublieft. IT is ontzettend belangrijk. Locatie is belangrijk. De mensen op de winkelvloer zijn belangrijk. Verras ze niet. Helaas zullen er echt wel toepassingen nu zijn, waardoor het winkelpersoneel misschien toch andere rollen krijgen of het personeel in de lobby, et cetera. Het is bijna onontkoombaar. Maar toch de mensen die erbij betrokken blijven, betrek ze erbij. Hè? Zij moeten daar zorgen dat de kiosk blijft werken en ook wel zicht op hebben. Ook al hebben allerlei tools om het allemaal op afstand te monitoren, betrek zij erbij. En wat ik al aangaf, check de infrastructuur. Hè? Check het netwerk. Ga niet denken van, joh, ik heb hier wifi, dus dat is prima. Gebruik alsjeblieft geen wifi. Gebruik gewoon de juiste bandbreedte en we kunnen u zeker adviseren welke bandbreedte, zeker als u het eten wil gaan combineren dus met videochat. En ook daar kunnen we u in adviseren. Nou, als u besluit om een webshop te gaan opbouwen, want u bent heel veel online, maar u wilt online naar de winkelvloer brengen of naar de lobby of wat dan ook, betrek uw webshopbouwer erbij. Want wij zijn namelijk niet in staat om die koppeling met die betaalterminal te maken. Wij weten wel waar uw webshopbouwer de informatie moet vinden. Bij een CCV, bij een Adyen, Worldline, P, noem maar op, al deze partijen. Want er zijn nogal wat bomen en wij weten precies achter welke bos de API te vinden of de juiste consultant van deze PSP'ers. Maar betrek ze er wel bij als u daar toch met de webshopbouwer wil gaan werken. Nou, we kunnen u ook adviseren welke partijen geschikt zijn voor quick service restaurant toepassingen. Partijen zoals een Butleroe, zoals een Lekker, een James, en plus. Zo zijn er veel meer. Met een aantal werken samen, een aantal nog niet. Maar we staan open natuurlijk voor een samenwerking. Omdat 1 plus 1 is toch wel 3 in dit geval, is de software. We hebben het ook altijd over de betaalterminals. Ook daar kunnen we dus adviseren. Nou, ook over de locatie. We hebben ontzettend veel ervaring met locaties. Ik zag juist in beeld eigenlijk een foto van een zuil die we hebben geleverd bij, of staat nog steeds bij, een broodjesbus. Nou, dat is geen gewone zuil, er zit een high brightness monitor in. En dat wordt wel vaak vergeten van, joh, we zetten maar eventjes wat zeiltjes neer, mooi op een rijtje, mooie plek waar mensen kunnen wachten, blijven we toch een beetje in afstand houden. Maar ze hebben eventjes vergeten dat er ontzettend veel zonlicht op bepaalde momenten binnenkomt en die schijnt direct op het scherm. Dat is nou jammer, want dan zie je niks. En dan gaan mensen toch misschien aan de andere kant, hè, als je een dubbelzijdige zeil hebt of een driehoekige zeil, zoals u heeft gezien. Maar laat ons meekijken naar de positie. En dan praten we niet alleen over semi-buiten of zelfs buitenbestelzuilen, want ook die komen nu op. Maar ook voor binnen, daar hebben we speciale high brightness monitoren voor. Wat ik al zei, kijk waar mensen moeten gaan wachten, hoe we de zuilen moeten monteren, tegen de wand, plafond, montage, stroom van boven, van onder, noem maar op allemaal. Nou,
heel veel informatie heeft hij gekregen, echt heel veel. Ik besef dat ook, maar we hadden ook heel veel te vertellen. We sturen de opname, althans de link, sturen we naar je toe. Er zijn relatief weinig vragen binnengekomen. Of eigenlijk volgens mij helemaal geen, daar ben ik eentje eerlijk in. Maar dat komt misschien ook wel omdat we heel veel informatie hebben verstrekt. U kunt mij altijd bellen. Mijn 06-nummer zal in de mailtjes komen te staan en ook mijn e-mailadres. Dat zag u al in het begin natuurlijk van deze sessie. En we kunnen u zeker samen ook met uw softwarepartij goed adviseren. Kortom, bel ons, mail ons, kom op bezoek. Maar het belangrijkste, blijf veilig. Want dat vind ik wel erg belangrijk. En geniet van de dag. En ja, nogmaals, heel hartelijk bedankt voor uw aandacht. We blijven nog eventjes wachten, want vaak komen achteraf nog eventjes de vragen binnen. Dus we blijven het eventjes monitoren. Hebben binnen 5 minuten geen vragen, geen enkel probleem. Dan sluiten we gewoon eventjes af. En wens ik u in elk geval een prettige dag. Dus ik weet niet of ik in beeld blijf. Ik denk het niet, want anders ga ik dansen en zingen. En dat is ook weer niet de bedoeling. Ik geloof me niet, maar... U gelooft me niet, maar de vorige sessies heb ik gedanst en gezongen. Maar dat was net voor carnaval. Ja, dus kijk eventjes. Ik wens u in elk geval een prettige dag. En hopelijk tot ziens.